Eend Vlieg, zwem, stap, ren, duik, snater Eenden triatleten met aangeboren zwemvliezen Venen en ijszeeën, stortbeken en boeren sloten Parkvijvers of drinkpoelen, geen water Of er past een stel eenden op Eenden herkennen als liplezers hun diepgang Heupwiegen op hun deining Waar ze landen, zitten ze op hun gemak want iedere golf is hun fauteuil. Ik heb deze waterbewoners bij duizendtallen geteld, waardoor mijn ogen al voor mijn 25ste boordevol eend zaten. Dan weet je puttend uit je herinneringen niet waar je het eerste met je vertelling moet beginnen. Met de smartelijkste eenden? Donald Duckies begin november? Eenden die zich in eikels en frieten verslikten? Of als vlondertjes... Een wak volpropte? Of zal ik beginnen over de eende kolonist in de tuin? Of de eende bedelaars op mijn stoep? Niets van dit alles, want weer een kwart eeuw later en duizenden kranten verder verdrong één verbazing alle vroegere veldervaringen. In de media kwam de eend als een ware kopspecialist boven water. De journalistiek. Zat met onverwacht veel eendvogels in de kop. Houtduif. Is de grond een tijd lang met sneeuw bedekt, dan verschijnen de houtduiven in menigte in tuinen waar zij zich de kool goed laten smaken. Met andere woorden, duiven gek op boerenkool. De eerste zin was landbouwdierkunde uit de cursus van een leraar... aan de Rijkslandbouwschool te Wageningen, anno 1879. Citaat 2 prijkt januari 1997, 118 jaar later... als kop op de cover van de grootste krant van Nederland. De houtduif zwelgt in traditie. Huismus. Eerst de wekkerradio... Dan de mussen. Zo drong de buitenwereld iedere ochtend tot het huis door met muziek en gechilp. Zeggen en schrijven radiogilp en mussenmuziek. Alle leven zette in op jokers. De mens leerde zich met vee en granen, de huismus met de overvloedmens. Het liet de huismussen toe. Om van de straat een viersterrenreservaat reservaat te maken, van krotten en paleizen de stutten voor hun nest en van de klimop aan mijn achterdeur een slaap- en broedkolonie voor het hele jaar. Zijn het Humanist onder de vogels. De huismus bedreef reaalpolitiek van boven de poolcirkel tot in de onderbuik van een koolmijn. Hij koos een sedentaire mens als richtsnoer, nestelde zich in zijn arbeid. Werd een asterisk van het menselijk bestaan. Kerkuil. Zacht als satijn en onderkoeld als de ijszee. Kerkuil. Bleek en romig zeilen door de nacht, snaveltje toe, klauwen in de aanslag. In hun gelaat van de wit beslag fonkelen nachtkijkers. De dag is niet hun planeet. En ze zwemmen in de krantenknipsels. Kraanvogel. Plechtstatigheid. Paleiswachters en rechters in Hermelijne Dracht staan er stijf van. Ceremonies en prijsuitreikingen ontlenen er hun gewicht aan. Geen wonder. Niets natuurlijks is de mensheid vreemd. Het dierenrijk zit vol decorum en uitgekinde poses. Geen amoureuze gevoelens, agressie, status en macht zonder stilering. Daarom zijn kostumering en etiketten wilder dan u dacht. Voor wat volgt staan woorden buitenspel. Nodig is muziek. Muziek die zwelt. Liefst een Slavisch mannenkoor of Sting, die op de tonen van Prokofjev iets diepzinnigs zong. We share the same biology. Het ging over Dushenka. Op 4 juni 1981 kroop ze uit het ei. Gewenst door Russen en Amerikanen. Dushenka. Pas piepkuiken en volop een levende internationale. Eind augustus. Stond ze kaarsrecht op haar pootjes, onbewust van haar eerste persconferentie. Een vogel als paradepaardje. Een kraan van solidariteit. Dushenka was de eerste in gevangenschap geboren Siberische witte kraanvogel. In die tijd een significant scientific achievement. De primeur kwam op naam van de International Crane Foundation uit de Amerikaanse staat Wisconsin. Dushenka symboliseerde de verbroedering tussen Oost en West, gold als redder in nood voor een uitstervende diersoort. De mediabelangstelling was navenant. De foto van Dushenka verscheen in alle Amerikaanse kranten en ver daarbuiten. In India en Rusland werd op haar geboorte getoost en haar portret sierde de frontpagina van de China Daily. De schriftuur van de natuur. Mocht deze bestaan. Dan behoren kraanvogels bij het schoonschrift. De aarde telt vijftien soorten, de helft zeldzaam.